kom naar Jota. Jawel, maar de jinnigste echte heer Caravan. Roenom in de provincie doet de caravan op zoek naar bijzondere meesken en mooie verhalen. Oh, dat rinkelt nog wel. Ja. Ja, werkt het dat. Gezellig. Maar nou, wat zie ja, ja. Dichterbij of? Ja, ja, zo goed, ja. Ja. Waarom ben je in de heksen? Nou, dat zei je dus vereniging. Staat het hier Wij roeien als heksen. Kan niet heksen, je hebt dus een vereniging. En we hadden daar roeisloepen. Dan moet je nog iets meer draaien. Nee, meer draaien, want er staat helemaal geen tekst bij mij op. draaien. Ja, nu sta je met je Ik krijg hier zo'n beeld van Bridget Jones nu. Er staat er wel geen naam op, schat. Dit is je logo. Ja. Ja. En waarom zit je bij een carnavalsvereniging? Omdat het poel gezellig is. Nee, het is een hartstikke mooie vereniging die een soort wordt voor het dorp. En mooie feestjes aan. Voor iedereen wat wils. Een mooie prijs erbij. Elk seizoen. Ja? Dus, Dat is net weer, want ik ben niet prins geweest. ja, maar dat is ik hartstikke mooi. Goeiedag. Goeiedag. Heb ik een tip voor u, voor de heer Caravan? Voor? De heer Caravan. Een tip voor wat een filmpje maken hier in Akkerum. We zijn nu nou toch al mee bezig? Oh ja. Ja. Maar jongens, zitten hier lekker eventjes te kranselen? Ja, er komen er nog meer aan. En zo zit je hier gewoon in de auto, je hebt een bakje koffie erbij, zeg ik. Ja, ja. Want dit is hoe je de sneutelmolen terugbrengen. Ja, altijd. Altijd? Ja. Je parkeert de auto hier en dan ga je hier zitten? Al jarenlang, ja. Waarom? Ik dacht ook even boodschappen doen. Oh ja. En daar hoort de krant ook bij natuurlijk. Bij de wetskip? Ja, want je moet op de hoogte blijven, hè? Ja. Van al het nieuws. Ja. Dus de vrouw gaat er dan de hele tijd uit om jatskippen? Ja, dat moet ze doen, hè? Ja. En jongen zitten ernaast krantje lezen? Ja, en koffie te drinken, hè? Juist. Maar moet hij ook net mooi de winkel in dan maar de vrouw? Nee, ik heb een heerlijke verwarmde stoel hier in de auto en dat zit zo nog. Heb je al een tip? Ja, ja, zeker. Voor jij ook. Vertel. Nou, van de meesten ik wel trouwen. We hebben hier een winterfair in de square van het dorpskamer. Oké. En dat is vrouwen die binnen zowat nog niet bezig geweest om al die spulletjes te maken. En alle lastig wordt, hebben ze de cape. Oké. Van euro tot 2 euro. En ben ik mooi klokken met de cape. Oh. Ik zal maken. Oh. Ja. Ben wat prijziger, maar dan heb je wat unieks aan de wand hangen. Hè? Als je een klok van IJs Winster aan de wand hangen. Ja? En je bent altijd weer de tijd. Ja, ja, ja. Goeie. Is dit de winterfair? Ja. Ik zou zeggen, treed binnen. Dus dat is een klok van IJssen? Ja. Verkeep je ze wat, die klokken? Er is er eentje verkocht. Oh. Dus het is... Ik ga nog wel iets meer kennen. Ja. Nou ja. Nou, scheur eens. Al je dwaasjes met knopen, een lekkere bonbon erop zitten. Ik ben al die knipwerkjes, tasjes. Dan zie je hier heinig bloemen. En breedtassen. Dan ben ik wel wat een verkeepster, hè? Dat weet ik niet, maar nou ja. Ben je hem koud, dan kan je die kalder dan lekker warm. Je hebt potjes met snoep erin. Tegen dank. Ja, graag dingen. Succes met de verkoop. Ja, dank je. Dus ja, dit is ook nog heel leuk. Die had ik een vrouw maken. Die haal ik nooit meer op, hè? Dat weet ik niet. Is dat leuk? Ja, ja. Iedereen is lekker zichzelf hier in het dorp en dat is wel mooi. Dus iedereen in bijzonder in zijn eigen manier. Ja. En ik nog niet die er recht uitspringt. Die heeft een bijzondere hobby. Daan Spijkerman. Een hele bijzondere man. Hoi. Ik ben op zoek naar Daan Spijkerman. Goeiedag. Hoi. Maar ik ben van Heer. Dat is gewoon een interessant figuur. Oh, is dat zo? Ja. Nou, maar of ik zo interessant ben, ik denk wel dat we een interessant bedrijf hebben. Hoe staan dan? We maken eigenlijk meer dan 30, 35 verschillende soorten droge worst. We doen bijvoorbeeld kaas, wijn, we maken droge worst van hert. Eigenlijk allemaal diverse soorten smaken wat we maken.
We hebben ook wel eens een droge was met chocola doorheen gemaakt. Dan niks er van alles in, eigenlijk. Ja, absoluut. En in Akkeren, hè? Ben je eigenlijk nog hele bijzondere figuren? Ja, de ankers, hè. En ja, die zie je ik wat krijgt uit als mij, hè. Ja, dat ligt er wel op. Ja, ze nemen mij wel eens anker nummer 3. Oké. Ja. Ben je familie? Nee, dat net. En maar ja, binnen er nog andere figuren, de ankers, die kennen iedereen eigenlijk natuurlijk. Want meesten die je net kennen, maar een bijzondere hobby en een bijzondere verzameling. Doe zelf. Nou, ik zelf wel wat eigenlijk, ja. Hier, daar ben je. Ja. Waar gaan we heen? Nou, tot die door. Oké. Naar Rux. Ja. Dan ga je me de vakken eens even zien. Zo hé. Deze auto die ga ik nou al 42 jaar. Zo. Ik heb totaal 4 van. En wat heb je nou mooi dat model, dat je de fjouwer van hem had? Ja, toen ik jong werd, toen werkte ik bij een boer in Broek bij Jouren. Ja. En die hier voor zulke soort auto's. Ja, dat vierde is toen op dat moment gewoon tastlijn bij mij. Dat de Townesen, ja. En je hebt twee mannen? Nee, 1. Oh, 1 zoon. Die andere jongen die komt uit Spanje, wij. Oké. En die is hier vanwege een uitwisselingsprogramma van Squalla. Wat vind je van die oude bak van die huid? Prachtige ding, hè? Ja. Binnen zei ik mee opgegroeid, hè? Oh ja. Ja, hij had ze. Een hele mooie ding, hè? Oké. Prachtig, prachtig. Dus daar best crackers in huid? Ja. Ik kan later deze auto ook wel overnemen. Ja? Ja. En al de rest is die nog volle meer. Zo de zon. Ja, dit is de snelste auto van mij. En heb je een vrouw of zoiets? Nou, net helemaal. Simem is, Anno Simem is, het mij verlitten. Wij hebben wel contact, ja. Nou en dan is het wel even goed. En dan was ze weer op hersteld. Oké. Ja, dat vind ik wat spietig. We kennen het together hartstikke goed. Maar ja, ze is heel erg aan haar familie hechten. Zo zei het. Ja, ja. Ja. Maar ja, je ken ik net altijd met haar op stap, hè, want ik heb hier van alles te doen. Skiën en gratien, een stukje land, dus een soort werk. Ja, en dat vind ik mooi. Ja, vooral trekkers en auto's. Ik heb ik om me vallen, maar dan moet ik nog wel vallen leren, ja? Oh ja, dat is heel. Ja. Ja, en dan lees dan een beetje. Ja, wel vallen, hè? Ik ken ook wel vallen, hè? Ja. Ja.